Heere zegent u en hij beschermt u. Hij schijnt zijn licht over uw leven. Ik ben slechts een klein nietig mensje. Soms met zoveel gebreken. Soms baal ik zo van mezelf. Maar ik besef dat God soms kleine nietige mensen inschakelt die bereid zijn om de missie van Jezus tot hun missie te maken. Orlando Bottomblij is nou echt begonnen in Dokkum als vakgonger van Vrije Baptistengemeente Nehemia. Snijtemoorn wie zijn officiële intrededienst en inzegening. En zijn komst zonk blijkbaar aardig groen, want het ledenaantal neemt ta. Ik heb afgelopen donderdag heb ik hier zo'n studie-informatiebijeenkomst gehad over de doop. Omdat we natuurlijk als baptisten mensen dopen. En ik was verwonderd hoeveel mensen aanwezig waren en die beslissing hebben genomen. Maar ook iedere week krijgen we nieuwe aanmeldingen van mensen die graag bij deze gemeente, dit huisgezin van God willen horen. Dus ja, dat maakt natuurlijk blij. Wij zingen en aanbidden om uw goedheid en uw trouw. Onze dank en onze liefde zijn voor u. Hij loekt mensen die, wat ik merk hier in Dokkum al rondom, dat mensen zeggen van, oh, Bottomblij komt, nou wil ik weer naar het kerken. Mensen die aanhaken ben op die een of andere manier, die wil die hier weer hebben. Serieus? Ja, serieus. Ik heb mensen al hier die zijn van, nou ja, het gedoe rond het kerken, wat er soms gebeurt. Ik ben aanhaken, maar ik denk dat het wel goed is om nou toch weer die kant op te gaan. Ja. Intussen zorgen ze bij Nehemia al met een skeerneeg naar oren gebouwen. Omdat op de joodijstige locatie net een soort uitbreidingsmogelijkheden binnen. PKN Tjerke de Fontein, die definitief de dwarren sluiten zal, is daarbij in beeld. Misschien dat wij moeten gaan huren, maar dat weten we niet. Of zij dat willen, of ze daarvoor openstaan en of het kan. En ik heb begrepen dat ze ook willen verkopen. Maar daarvan heb ik begrepen dat er meerdere gegadigden zijn. En de nieuwe vakgonger liet mij saffelen we ook weten dat de meesten die het besluiten hoe de takkomst van de fontein een net te onderschatten taak ha. Dus het zal ook te maken hebben van hoe de PKN zelf er tegenaan kijkt. Of ze dit gebouw als kerkgebouw willen laten doorgaan. Omdat ze het natuurlijk daarvoor gebouwd hebben. En al die mensen die hun leven daarin geïnvesteerd hebben. Of dat ze zeggen van joh, we willen het gewoon economisch gaan verkopen. Reuringen nog dus met Bottomblij in Dokkum. De gemeente is in elk geval wies met hem. Ik denk dat een duidelijke man is met duidelijke woorden. En dat hij jou, hoe zeg je dat, wakker schudt om weer de week die weer voor je ligt denkend in te gaan.